de poder compartir su palabra. We danken de Heer dat hij ons de gelegenheid heeft gegeven om met elkaar het woord te delen. Hoy vamos a tratar un tema que sigue al de ayer. We gaan door met een thema wat voortgaat op het thema wat we gisteren hadden. El santuario es un tema el santuario es un tema acerca del cual nosotros tenemos que hablar para entender que Dios quiere habitar con nosotros. Het heiligdom is een thema een belangrijk thema voor ons. El texto bíblico de Éxodo 25, capítulo 8. Het hoofdstuk van Exodus 25:8. 25 vers 8. Nos dice, harán un santuario y yo habitaré en medio de ellos. Zegt dat hij een heiligdom heeft gemaakt waarin God onder ons zou komen wonen. La promesa era, yo habitaré con vosotros. Dus de belofte is dat ik zal bij u wonen. En el Antiguo Testamento la premisa era, vendré. In het Oude Testament was het dat hij heeft gezegd, ik zal komen. Pero en el Nuevo Testamento la presencia de Dios es directa. Maar in het Nieuwe Testament is het aangezicht des Heren is direct. Y cuando Jesús nace en la tierra, se le pone un nombre específico. En toen Jezus ook geboren werd op deze aarde, had hij ook een speciale naam. Y este nombre lo reveló Dios. En die naam heeft de Heere God geopenbaard. Este es Emmanuel. En dat is Immanuel. Emmanuel no quiere decir Dios vendrá. Dat betekent niet van God zal komen. Es posible que venga. Het is natuurlijk mogelijk dat hij zal komen. Quiere decir Dios está con nosotros. Maar het betekent God met ons. Jesús era Dios. En Jezus is God. Hecho hombre en la tierra. En hij is mens geworden op deze aarde. Y sobre su presencia se habla que era más gloriosa que la de el pasado. En zijn aanwezigheid op aarde maakt het geheel dus heerlijker dan daarvoorheen. Porque en su propia presencia brilló en el templo cuando él predicaba en el templo. Want als hij dus predikte in de tempel, dan kwam er een lichtglans. No era un resplandor de su gloria, era el mismo Dios hecho carne en medio de las personas. Hij was God mens gemaakt onder de mensen. Antes de continuar me gustaría cantar una canción. Voordat ik doorga met het thema, wil ik eerst nog een lied te horen brengen. Que lleva como título Emmanuel. En het titel van het lied is ook Immanuel. Quiere decir Dios está con nosotros. Betekent God is met ons. Y si Dios está con nosotros, ¿quién contra nosotros? En als God bij ons is, dan wil hij ons ook ontmoeten. Y la palabra de Dios nos dice que cada uno de nosotros tenemos ese privilegio. En Gods woord zegt ook dat we allemaal, zoals we hier zitten, dat voorrecht hebben. Que sea para la gloria de Dios. Dat tot eer en heerlijkheid van God mag zijn.
La promesa del Señor es que donde hay 2 o 3 reunidos, ahí está el Señor en medio de ellos. De belofte van de Heer is daar waar 2 of 3 vergaderd zijn in mijn naam, daar zal ik in het midden zijn. Hoy venimos a reunirnos a adorar el nombre del Señor. We zijn hier ook tezamen om ook de naam van de Heer te aanbidden. El tema de hoy lleva como título Será aceptado. En het motto van vanmorgen is ook dat het in het Engels is het zal aanvaard worden. El día de ayer hablamos sobre el altar. En we hebben het dan vanmorgen over het altaar, het brandofferaltaar. Las características del altar son las mismas que el Señor quería enseñar en la cruz del Calvario. En wat hij in het Oude Testament wilde laten zien, heeft hij ook laten zien op het kruis van Golgotha. Pero hoy vamos a hablar de las ofrendas dentro del altar. Maar we gaan het hebben over de offergaves op het altaar. Especialmente de la ofrenda quemada, el holocausto. En dan hebben we het vooral over het brandofferaltaar, het holocaust. El significado que Dios quería transmitir a su pueblo era que ese olor que desprendía el altar llegaba hasta el trono de Dios. De bedoeling was dat de geur die afkwam van het altaar, dat naar boven ging, richting God. Esto era una ofrenda voluntaria de consagración. En het was een offer dat eigenlijk een vrijwillige gave was van toewijding. La ofrenda quemada se ofrecía cada mañana y cada tarde. En dat brandoffergave dat deed men elke ochtend en elke avond. Y esto tenía un propósito. En dat had natuurlijk ook een doel, had dat in zich. Y es hacer expiación. En dat was namelijk om verzoening te doen. Hacer expiación, limpieza del pecado. Om de zonde te reinigen. Y esta fragancia dice que subía al trono de Dios y era aceptada. En dat reukwerk wat dan opsteeg naar de troon van God, werd dan aanvaard. Ayer vimos cómo el fuego divino descendía sobre el altar y consumía esa ofrenda. We hebben ook gezien dat hoe dan het vuur van de hemel kwam en ook hoe dat offer dan verbrand werd. Of y cada sábado y cada mes se ofrecía doble sacrificio. En elke sabbat werd ook een dubbel offer werd gegeven in elke maand. Interesante lo que nos dice el Antiguo Testamento. Interessant ook wat het Oude Testament ons erover zegt. Que cada sábado y cada mes se ofrecía un doble sacrificio, un doble holocausto. Dan zegt het dat het in Leviticus 3 vers 10 en 11 dat er elke sabbat en van maand tot maand dat er een dubbel offergave was. Y Isaías 66:23 nos habla también de cada mes y de cada sábado. En als je ook kijkt naar Jesaja 66 vers 23 wordt er ook gesproken over van maand tot maand en van sabbat tot sabbat. Y nos dice que en la gloriosa Jerusalén estaremos adorando al Señor de mes en mes y de sábado en sábado. En ook in die nieuwe Jeruzalem zullen mensen samenkomen van maand tot maand en van sabbat tot sabbat. El Señor quiere limpiar nuestros pecados. En de Heer wil ook dat onze harten gereinigd worden van onze zonden. Por eso se hacía cada mañana y cada tarde. En daarom is het ook elke ochtend en elke avond. El sacrificio de la mañana limpiaba los pecados de la noche. De ochtendoffergave reinigde dus ons van de zonde van de nacht. Y el sacrificio de la noche limpiaba los pecados del día. En die van de avond reinigde de zonde van overdag. Por lo tanto había una expiación continua dentro del altar. En zo zien we dus dat er een verzoening gedaan werd voortdurend voor het altaar. No era un proceso fácil. En het was natuurlijk geen gemakkelijk proces. Nos damos cuenta de que el pecador primeramente tenía que colocar las manos sobre la cabeza del animal. We moeten ons beseffen dat de handen van de zondaar dus op het hoofd van het offer werd gelegd. Tenía que confesar sobre los pecados que él había cometido. En hij moest dan zijn zonde belijden. Y tenía que matarlo. En daarna moest hij dan dat dier doden. No era cualquier cordero. Het was niet zomaar een lammetje dat no hij era moest cualquier pakken. Animal. Het was niet zomaar een dier wat hij moest nemen. Era el animal más bonito que tenía en aquel momento. Het was het mooiste dier of diertje wat op dat moment daar was. Seguramente lo habría criado con mucho cariño. En waarschijnlijk was er ook een bepaalde affectie naar dat dier toe. En las películas bíblicas vemos como Abraham, hay una escena muy interesante. We kennen allemaal wel het tafereel van Abraham in het Oude Testament. Y había su hijo Isaac le decía, bueno, aquí a mí me gusta ese cordero. Natuurlijk, zijn zoon zei natuurlijk, Isaac, van waar is dan het lam? Entonces él dijo, bueno, pues este es el que vamos a sacrificar al Señor. Dat was er niet, dus men moest hem offeren voor de Heer.
Abraham había recibido la enseñanza de los primeros padres. Vader Abraham had natuurlijk de leringen gekregen van zijn voorouders. Y él tuvo la oportunidad, lo vamos a ver más adelante, de entender claramente el plan de salvación. En later zou hij steeds meer begrijpen hoe het verlossingsplan in elkaar stak. No fue que él lo entendió mejor que Adán y Eva. Het wil niet zeggen dat hij het beter begreep dan Adam en Eva. Él pudo restituir ese sacrificio. Maar hij kon dat offer, Isaac, kon hij vervangen door dat lam. Darle mejor sentido. En daardoor kreeg het een betere betekenis. Revivir ese sacrificio que el Señor les había enseñado en el Edén. Hij beleefde zelf ook het offer wat ook gegeven werd, ook in het paradijs. Y ahora el pecador tenía que tomar ese cordero. En nu moest de zondaar dus dat lam nemen. Un cordero inocente. En dat was een vlekkeloos lam, onschuldig lam. Como los que vemos por aquí alrededor. Hier in de omgeving heb je ze ook. Hace unos días tuve la oportunidad de tocarlos y son mansos. Een paar dagen geleden heb ik ook de gelegenheid gehad om ze aan te raken. En ze zijn zo zacht en ze zijn zo gedwee. Pero ese cordero tenía que morir. Maar dit lam, dat moest sterven. El pecador tenía que cortarle el cuello. En degollarlo. De zondaar die moest dus het nekje doorsnijden. ¿Seríamos capaces de nosotros de sacrificar a nuestra mascota? En de vraag is, zouden wij onze mascotte, zouden wij ertoe in staat zijn om die te doden? Seguramente los defensores de animales dirían no, por supuesto que no. En natuurlijk zullen vrienden of dierenliefhebbers zullen zeggen van ja, absoluut niet. Yo pienso que no sería capaz. Ik zelf zou ook denken dat ik niet daartoe in staat zou zijn. Pero Dios pedía esto. Maar dit vroeg de Heer wel. Tenía una enseñanza para el pueblo de Israel. En het was een lering voor het volk van Israël. Por lo tanto, el pecador tenía que matar a este animal. Dus de zondaar moest dat dier dus doden. Y ahora el sacerdote toma la sangre y la lleva ante el altar. En dan was de priester, die nam dus dat bloed en die bracht dat tot aan het altaar. Y como estamos leyendo, el sacerdote toma la sangre y la derrama sobre el altar. En dat verspreidde hij dan over het altaar. Y mientras tanto, el pecador tenía que cortar en piezas ese animal. En daarna moest hij de zondaar moest dan dat dier ook in stukken snijden. Y esto tiene un significado también. En ook dat heeft natuurlijk een betekenis. No era como muchas veces se ven por ahí que mataba al animal, lo tiraba ahí al fuego como si nada. Het is niet zo dat ze zomaar het offer namen en het hele dier op het offeraltaar legden. En alsof het niks is. El pecador tenía que tomar ese animal y cortarlo en piezas, sacarle las entrañas, separar cada pieza. Hij moest dus het in stukken snijden en ook de organen stuk voor stuk eruit nemen. Y esto tiene un significado también para nosotros. En dat heeft ook een betekenis voor ons. Cuando nosotros confesamos nuestros pecados a Dios, Als wij onze zonden voor God belijden, si queremos ser libres de ellos, tenemos que ser específicos. dan moeten we ook heel specifiek zijn over welke zonden het Al zijn. igual que el pecador cortaba la carne y sacaba cada cosa, el pecador tenía que ir confesando su pecado a Cristo. Zoals de zonde dat in het Oude Testament deed, stuk voor stuk, zo moeten ook wij onze zonden één voor één specifiek belijden voor de Heer. El sacerdote preparaba el fuego y la madera. Die bereidde dan ook het vuur en ook het hout. Ponía las piezas de este cordero en orden sobre el altar. En daarna zette hij alles in de juiste volgorde op het altaar. No era que tiraban así el animal y ya está, y se moría de cualquier manera. Het was niet zo dat ze het zomaar op het altaar gooiden, dat hele dier. Y esa ofrenda era completamente consumida en el altar. En dit offer werd dan geheel verbrand, geconsumeerd op het altaar. Esto también nos muestra la necesidad de una consagración diaria. En het geeft ook een dagelijkse toewijding, geeft het weer. Aquí podemos ver cómo el Señor nos ordena a ser específicos. We zien ook hier dat de Heer eigenlijk van ons verlangt dat we heel specifiek zijn. El orden nos enseña que no es matar un animal de cualquier manera. We moeten niet zomaar een dier doden in het Oude Testament. Para ser limpios de nuestros pecados tenemos que confesar específicamente. Als we gereinigd willen zijn of worden van onze zonde, moeten we dus heel specifiek Le leemos en el libro de Levíticos capítulo 5 versículo 5. Laten we Leviticus 5 erbij nemen.
Versículo 5. 5, 5, sí. En dan Leviticus 5 vers 5. Waar staat: het zal dan geschieden, als hij een van die schuldig is, dat hij belijden zal waarin hij gezondigd heeft. Así que la palabra de Dios nos dice que tenemos que confesar en aquello en que hemos pecado. We moeten dus belijden datgene waar we in gezondigd hebben. Podemos ver que el Señor también nos dice, perdonaré tus pecados. En dan zien we ook dat de Heer zegt: ik zal uw zonde vergeven. Pero tenemos que ser específicos a la hora de confesar nuestros pecados. Maar op het moment dat we dus onze zonde belijden, moeten we dus heel specifiek zijn. Eso ocurre en la oración personal con Dios. En dat moet ook geschieden in ons dagelijks gebed naar No de Heer. vamos a venir a la iglesia y empezar a confesar nuestros pecados delante de todo el mundo. Het is niet zo dat we, als we hier in de vergadering zitten, dat we dan onze persoonlijke zonde één voor één gaan belijden. Si queremos ser librados del pecado, tenemos que confesarlos específicamente. Maar toch, als we willen dat de Heer onze zonde vergeet, moeten we dus heel specifiek Sabemos zijn. que hay manchas que no pueden ser limpiadas sino con productos especiales. We weten toch ook dat als we in onze kleding vlekken hebben, dat die niet altijd zomaar eruit gaan. En dat we een speciaal product nodig hebben om die vlekken eruit te krijgen. Pero, ¿cómo podemos limpiar nuestros pecados? Maar hoe kunnen we dan onze zonde laten reinigen? ¿Cuál es ese producto específico que nos ayuda a limpiar nuestro pecado? Wat is hier dan het bijzondere product wat we nodig hebben om onze zonde te doen reinigen? Solamente la sangre de Jesús. Het enige wat we nodig hebben is het bloed van Jezus Christus. En este altar había algo interesante, en este sacrificio. In dit offeraltaar, dat offer, was ook iets specifieks. Y es que podemos aprender que Jesús tomó tu lugar y mi lugar. Je moet ook beseffen dat Jezus uw en mijn plek daarvoor innam. Tú y yo merecíamos el castigo de ese animal. Wij zijn dus eigenlijk de straf voor het dier. Pero Jesús sustituye esa culpa y la toma sobre sí. Maar de Heer nam dus onze schuld op zich en werd zelf als offer. Esta también fue la experiencia de Abraham. En dat was ook de ervaring die Abraham maakte. Recordemos que a Abraham se le prometió un hijo. We weten dat de Heer aan Abraham een zoon had beloofd. Y cuando llegó Isaac, En toen Isaac kwam, él estaba muy contento con él. was hij natuurlijk heel blij met zijn zoon. Pero un día el Señor le muestra qué es lo que tenía que hacer con su hijo. En op een dag liet de Heer ook zien wat hij wilde, wat hij met zijn zoon zou doen. Vemos como Abraham no dudó de la palabra de Dios. We weten dat Abraham niet twijfelde aan het woord van God. Tuvo que tomar a su hijo para hacer un sacrificio, un holocausto. Hij moest zijn eigen zoon nemen om die als brandoffer aan te bieden. Y aquí tenemos cómo Abraham escucha la voz de Dios. En zo zien we dus hoe Abraham dus het woord van God, hoe hij daarnaar Y luisterde. dice que se levanta por la mañana y no le dice nada a su esposa, Hij stond 's morgens vroeg op, zei niks tegen zijn vrouw. porque tenía miedo de que se lo impidiera. Hij was natuurlijk bang dat ze hem zou tegenhouden. Y va con su hijo hacia la montaña. En hij ging met zijn zoon naar de berg toe. Y tenía que sacrificar a su único hijo. En hij moest zijn enige zoon gaan offeren. Él iba pensando por el camino, ¿cómo es posible que Dios me pregunte esto? Yo no sé por qué, pero lo tengo que hacer. En tijdens de weg naar boven moest hij gedacht hebben: waarom laat de Heer dit toe? Dat kan toch niet waar zijn? Y mientras se iba acercando al lugar, su hijo le pregunta, Padre, tenemos la leña, tenemos todo, pero no En zijn tenemos el eigen zoon vroeg sacrificio. ook, naarmate ze dichter tot het altaar kwamen: maar vader, we hebben hier eigenlijk alles, maar waar is nu eigenlijk het offerlam? Pero dice, no, el Señor proveerá. Nou, de Heer zal voorzien, zei Abraham. Y llegó el momento en el que él tuvo que sacrificar a su propio hijo. En toen kwam het moment daar dat hij zijn eigen zoon moest offeren. Lo coloca sobre el altar. En hij legde hem op het altaar. Y antes él dice que temblaba por esa situación. En natuurlijk beefde Abraham door de situatie die er was. Su hijo se dio cuenta de esa situación En ook zijn eigen zoon besefte natuurlijk deze situatie. y no se resiste a ese llamado de Dios. En hij bood geen weerstand. Y el hijo dice que ayuda al padre para que pudiera hacer ese sacrificio. Hij hielp eigenlijk als het ware zijn vader om dit offer te volbrengen. Así que está tumbado sobre el altar. Dus hij stond daar eigenlijk als verstijfd voor het altaar. Y Moisés levanta la mano contra su hijo. Abraham.
Abraham levanta la mano contra su hijo. Abraham die hief dus ook zijn hand boven het hoofd van zijn zoon. Y la palabra dice que el ángel del Señor interrumpió ese sacrificio. We weten dat de Bijbel zegt dat een engel kwam om de verdere handeling om die te stoppen. Aquí podemos ver que Abraham En we zien ook hier hoe Abraham, comprendió el plan de salvación. hoe hij het verlossingsplan begreep. Aquí podemos ver cómo también Abraham no dudó en obedecer la palabra de Dios como él quería. We zien ook hier dat Abraham gehoorzaam was aan de Heer en deed wat de Heer van hem verlangde. ¿Cuántas veces escuchamos a las personas decir, bueno, si Dios me pide esto, yo no lo voy a hacer? Hoe vaak is het niet dat wij dan zeggen van, nou ja, als er dat en dat gebeurt, dan zal ik dat niet doen. Yo puedo hacer muchas cosas, pero eso no lo voy a hacer. Ik kan heel veel dingen doen, maar dat kan ik niet. ¿Cómo voy a dejar de practicar esto? Hoe kunnen we dat dan tot uitvoer brengen? ¿Cómo voy a dejar a mi novio o a mi novia por causa del Señor? Hoe kan ik nou mijn vrouw of ik kan mijn vriendje of mijn vriendinnetje nou verlaten voor de Heer? ¿Cómo voy a dejar de practicar esto que tanto me gusta? Hoe kan ik datgene nou nalaten, datgene wat ik juist zo fijn vind en prettig vind? No había nada más que amar a tanto Abraham como a su hijo. Het was ook zo dat Abraham zo van zijn zoon hield. Y él estuvo dispuesto. En hij was daartoe bereid om het te doen. Su fe le bastó para ser justificado. En dat werd hem ook gerekend tot gerechtigheid, gerechtvaardiging. Él experimentó el dolor que siente un padre por ver morir a su hijo. Hij voelde de pijn die een vader zou voelen vanwege de dood van zijn zoon. Pero en ese momento su tristeza, su angustia se transformó en alegría y en paz. Maar op dat moment werd zijn angst en ook zijn verdriet werd eigenlijk veranderd in een gerustheid en een vrede. Y Jesús le dio el sentido. Dios le dio el sentido a ese sacrificio. En de Heer gaf ook dat gevoel aan hem in dit offer. Dios le dijo, tu fe he visto que tienes grande fe. No es necesario que lo hagas, que mates a tu hijo. Het is ook niet nodig dat je je zoon laat sterven, want ik zie wat voor een groot geloof je hebt. Y este es el sentido también del sacrificio en el altar. Het was ook dat offer dat gegeven werd op dat altaar. La fe en el sacrificio era lo que justificaba al pecador. En het geloof wat hij daarbij had, dat werd de zonde tot gerechtigheid geleverd. No era matar un animal simplemente y hacer un rito. Het is ook niet een ritueel wat gedaan wordt. Of het is niet het ritueel dat gedaan wordt. Era la fe que se depositaba en ese sacrificio. Maar het was het geloof wat hij legde in dat offer. La fe de que su pecado iba a ser limpiado, iba a ser justificado. Het offer wat gegeven wordt om het hart te reinigen. Lo mismo pasa hoy. En dat gebeurt ook vandaag de dag. No significa que nosotros tenemos que solamente obedecer unas normas. Het betekent niet dat we moeten gehoorzamen aan de normen. Tenemos que venir a la iglesia, tenemos que comer así, tenemos que vestir así, tenemos. Het zijn niet alleen de normen en waarden die ons worden opgelegd. Todo eso lo tenían los judíos. Dat hadden namelijk ook de Joden onder Pero ons. le faltó lo más importante. Maar wat ontbrak hen? Het meest belangrijke. Perdieron de vista al significado de aquella ofrenda. Door al die handelingen zagen ze eigenlijk verloren ze uit het oog dat wat juist zo belangrijk was. Era Jesús. En dat offer was Jezus. Es como venir a la iglesia y tomar la Santa Cena y decir, ya mis pecados están limpios. Dan kunnen we nou komen naar het heilige avondmaal en dan zeggen van ja, onze zonden zijn gereinigd. ¿Será que el pan me limpia de mi pecado? El pan. Is het zo dat het brood wat ons wordt aangereikt, dat ons reinigt van onze zonden? ¿Será que el vino me limpia de mi pecado? Is het ook het wijn? Dat staat voor het bloed van Jezus, dat we tot ons nemen, dat ons reinigt van onze zonden? ¿Es tan simple como tomar un poco de pan y vino para limpiar nuestros pecados? Alsof we gewoon zelf brood en wijn zouden nemen, dan zouden toch ook onze zonden niet gereinigd worden? Es la fe que nosotros depositamos en ese sacrificio. Maar het is juist het geloof wat we in die handeling leggen, die ons doet reinigen van onze zonden. Dios no acepta cualquier tipo de sacrificio. Eso era lo que hacían los judíos. De Heer aanvaardt niet een willekeurig offer wat hem aangeboden Vamos a leer, por ejemplo, Malaquías capítulo 1, versículo 8. Laten we eens lezen Maleachi, hoofdstuk 1, vers 8. Maleachi. 1:8. En dan 1 vers 8.
Dice la palabra del Señor, y cuando ofrecéis el animal ciego para el sacrificio, ¿no es malo? Want als u wat blinds aanbrengt om te offeren, het is bij u niet kwaad. Asimismo, cuando ofrecéis el cojo o el enfermo, ¿no es malo? En als u wat kreupels of iets wat ziek is aanbrengt, het is niet kwaad. Ofrécelo asimismo cuando preséntalo pues a tu príncipe, ¿acaso agradará de ti o serás acepto? Dice Jehová de los ejércitos. Breng dat toch uw vorst, zal hij een welgevallen aan u hebben, of zal hij uw aangezicht opnemen, zegt de Heere der Heerscharen. Aquí vemos la corrupción que existía dentro del sistema de sacrificios. Hier zien we dus de mankementen die een offer hebben in de offers. Y claro, los sacerdotes se beneficiaban de esos sacrificios. En natuurlijk nam de priester deze offers tot zich. Y había una corrupción tan grande que en lugar de ayudar al pecador a limpiarse, En er was zo'n mankementen hadden die offers om te offeren. por cada cosa pedían una ofrenda. En voor alles vroegen ze dus ook een offer. Y por eso el profeta dice, ¿será que el Señor acepta cualquier cosa? En daarom was de vraag ook van de profeet, aanvaardt de Heere dan zomaar iets? Porque ya había llegado un punto en el que ofrecían los corderos de cualquier manera. Want op een gegeven moment offeren ze ook de Heere allerlei offers op willekeurige manieren. Fijémonos que ellos estaban adorando a Dios, En laten we dan niet vergeten dat zij de Heere aanbaden. pero no estaban dando todo al Señor. Maar ze gaven niet alles aan de Heere. Y el Señor sigue diciendo en Malaquías, no tenemos mucho tiempo, pero dice, mejor sería que cerraran las puertas de la iglesia. Sería que cerraran las puertas de la iglesia. Eigenlijk zei Malachi hier, ik heb geen tijd om het te lezen, van je kan eigenlijk beter gewoon de deuren van de gemeente, van de kerk sluiten. Esos son los sacrificios que Dios no acepta. Dat zijn offers die de Heere niet aanvaardt. Los sacrificios incompletos. Het zijn offers die incompleet zijn. Aquellos que se muestran al público como algo bueno, pero solamente Dios conoce lo que es bueno y malo. We kunnen wel iets offeren wat goed lijkt voor de omgeving, maar de Heere weet of het goed of slecht is. Un corazón dividido. Dat is ook un condividido. Sí, Un corazón dividido. Que está separado. Un corazón dividido en dos partes, ¿no? God wil ook geen verdeeld hart hebben. Amor al mundo y amor a Dios. Dus liefde voor de wereld en liefde voor God. Dios no acepta esta ofrenda. De Heere aanvaardt dat offer niet. Sin embargo, la palabra de Dios nos habla de una ofrenda que sí acepta. Het is maar één offer wat de Heere aanvaardt. Es aquella ofrenda que el Señor quiere, digamos, que lo hagamos de corazón. Het is een offer dat we geven met ons gehele hart. El Señor tiene un significado en el altar. De Heer heeft ook een symbool gelegd, een betekenis in het altaar. Mateo 5, 23 y 24 nos habla de una situación. 5, vers 23 en 24 spreekt over die situatie. En eso consiste un corazón ciego, dividido. Het gaat niet om een offer wat verdeeld is, wat blind is. Nosotros podemos estar en el culto, alabando a Dios. We kunnen hier, zoals we hier zitten, in deze vergadering zitten om de Heer te aanbidden. Pero todavía podemos estar peleados con nuestro esposo o nuestro esposo. Maar we kunnen in strijd zijn met onze vrouw of onze man. Con el vecino. Met onze buren. Con nuestros hermanos. Met onze eigen broeders. ¿Y qué dice el Señor de este sacrificio? En wat zegt de Heer dan over dat offer wat gebracht wordt? No te vale de nada. Het is helemaal niets waard. Déjalo ahí en el altar. Leg het daar op het altaar. Vete primero y reconcíliate con tu hermano. Verzoen u eerst met uw broeder. Y luego regresa. En kom daarna weer terug. Y entonces ese sacrificio será aceptado. En dan zal uw offer ook aanvaard worden voor de Heer. Dios no acepta otro sistema de ofrenda. De Heer aanvaardt geen ander offersysteem. Porque el altar es un símbolo de la cruz de Cristo. Want het altaar, het brandofferaltaar, staat symbool voor het kruis op Golgotha. Si yo no estoy dispuesto a perdonar a mi hermano, Dios no me va a perdonar a mí. Als ik niet in staat ben om mijn broeder of mijn zuster te vergeven, dan is de Heer ook niet in staat om mij te vergeven. ¿Qué pasa en la cruz del Calvario? Wat gebeurde daar op het kruis van Golgotha? ¿Qué es lo que pasa cuando una persona observa el sacrificio de Jesucristo? Wat gebeurt er als er iemand dat offer op Golgotha aanziet? La palabra de Dios nos dice que hay dos palabras que son muy similares, pero son diversas entre sí. Er zijn in de Bijbel twee soorten woorden, maar die zijn heel erg lijken die op elkaar. Es la palabra convertido y convencido. Convencido y convertido.
Overtuigd zijn en bekeerd zijn. Dat zijn twee dingen die bij elkaar liggen, maar toch verschillend zijn. Convencido y convertido. Dus overtuigd zijn en bekeerd zijn. Son dos palabras parecidas, pero son diferentes entre sí. In veel talen zijn dat woorden die heel erg op elkaar lijken, maar ze hebben toch een verschillende betekenis. Dios quiere, yo pienso que todos estamos convencidos, los que estamos aquí en este Zoals wij lugar. hier zitten, zijn we allemaal overtuigd. Satanás también está convencido de que Jesucristo es el Hijo de Dios. Zelfs Satan is ervan overtuigd dat Jezus de Zoon van God is. Dios no quiere justo que estemos solamente convencidos. Maar de Heer wil niet dat we alleen overtuigd zijn. Dios quiere que estemos convertidos. Hij wil ook dat we bekeerd zijn. Encontramos en la palabra de Dios el sacrificio que el Señor acepta. We zien ook in de Bijbel die offergave die de Heer aanvaardt. Tengo un poco de problemas con la técnica. Bien, Dat is lento toe. vale. La palabra de Dios nos habla de una situación. De Bijbel spreekt ook van een bepaald situatie. Hay una parábola que un pastor una vez utilizó que me gustó bastante. Er was een keer een woord wat een predikant gebruikte, wat me wel beviel. ¿Qué es lo que pasa cuando una persona mira la cruz y se convierte? Wat gebeurt er met iemand die op het kruis van Golgotha ziet en dan bekeert? Contó la parábola de un lobo de un lobo que miraba a las ovejas. Er is een verhaal over een wolf die dus naar de schapen kijkt. Jesús utilizó parábolas. En ook Jezus gebruikte gelijkenissen. No me juzguen por utilizar parábolas en el culto. No me juzguen por utilizar parábolas en el culto. Ik wil niet graag daar ook die gelijkenissen dan in de prediking Pero verwerken. tiene un significado para cada uno de Maar nosotros. het heeft wel een betekenis voor ieder van ons. Así dice que este lobo observaba la manada de corderos Er was dus een wolf die dus keek naar de schapen ovejas. in een veld. y él decía, yo quiero vivir como esas ovejas. En hij zei, ik wil eigenlijk wonen onder hen. Y un día decide tomar la piel de una de las ovejas y, En op y een se la dag nam hij pone. dus ook een schaapskleding. En dat deed hij om zich. Y dice que él durante el día pues vivía como las ovejas, En hij leefde dus als een van de schapen. pero era un lobo. Maar uiteindelijk was Y het een cuando wolf. el lobo cuando llega a la noche veía la luna llena y ¿qué hacía? En midden in de nacht, als de maan komt, wat deed hij dan? A ver los niños cómo hace el lobo cuando Wat aúlla doet por een la noche. wolf in het maanlicht? Su naturaleza le llamaba a aullar a la luna. Zijn dierlijke instinct zorgde ervoor dat hij dus ging huilen. Pero ese lobo se ponía su piel de oveja y vivía como oveja durante toda la semana. En toch, door de week heen, leefde hij onder de schapen. Y él empezaba a als een comer schaap. hierba, En hij at ook gras. pero claro, la hierba no le sentaba bien. Maar ja, dat gras dat smaakte helemaal niet. Sus dientes eran de lobo, no de oveja. Hij had de tanden van een wolf en niet van een schaap. Y cuando llegaba la noche, pues él se quitaba su piel de oveja y salía corriendo a hacer su vida. Dus 's nachts deed hij zijn schaapskleding af en hij leefde zijn leven. Él quería ser una oveja, pero no lo conseguía. Hij wilde graag een schaap zijn, maar hij slaagde er niet in. Pero en una ocasión comenzó una lucha en su corazón. Maar er was toch een strijd in zijn hart aanwezig. ¿Cómo es posible que aquello que me gustaba antes ya no me gusta? Hoe kan iets dat me eerst wat me beviel, dat het me ineens niet meer bevalt? Yo antes llevaba una vida y era aparentemente feliz. Ik had eerst een bepaald leven wat ik leidde en ik leek gelukkig te zijn. El Señor puso una semilla en su corazón. De Heer heeft een zaadje in zijn hart geplaatst. Ese lobo somos cada uno de nosotros. En in feite zijn wij allemaal zoals we hier zitten, die wolf. Y tal vez nosotros hacemos la misma experiencia. En maken wij ook dezelfde ervaringen mee. Estamos inscritos en los libros de la iglesia. Estamos? Inscritos en los libros de la We iglesia. zijn ingeschreven als lid. Venimos a la iglesia, actuamos como ovejas, We doen onze dingen in de sabbatschool als de schapen. pero todavía nuestros apetitos, nuestro corazón no está 100% transformados. Maar onze harten zijn nog niet voor 100% zijn ze getransformeerd. Zijn ze 100% veranderd. La parábola dice que este lobo un día estaba cansado de esta situación. En op een dag zegt deze gelijkenis dat hij eigenlijk die situatie beu was. Y él, por un lado, comía hierba, pero por la noche cazaba y mataba animales, se los Op comía. de dag at hij wel gras, maar 's nachts
dan at hij vlees. Pero en una buena noche él comienza a pensar. Maar op een goede nacht ging hij Él tiene que nadenken. hacer algo, es una lucha. Hij moest iets doen, hij had strijd in zich. Y la historia de este pastor decía que ese lobo fue transformado. En volgens de gelijkenis van deze predikant werd deze wolf dus bekeerd. Él dice que oró con toda su fuerza y el Señor lo transformó. Hij bad met geheel zijn kracht en de Heer heeft hem veranderd. En una mañana él ya tenía todo el aspecto de una oveja. En op een morgen had hij dus het uiterlijk van een ware schaap. Sus dientes fueron transformados. En ook zijn tanden waren Sus gustos fueron veranderd. transformados. En ook zijn smaak was veranderd. Y comenzó a ser uno igual que todas las ovejas. En er was één van de andere schapen. Esta historia yo la recuerdo desde que era pequeño. Dit is een verhaal dat me verteld werd toen ik nog een No klein me jongen was. pregunten los cultos que he escuchado durante toda mi vida. Ik kan me heel veel predikingen niet meer herinneren. Pero esa historia se me quedó grabada en mi mente. Maar dit verhaal bleef in mijn geheugen gegrift. Por lo tanto, el Señor también tiene enseñanzas para cada uno de nosotros. En zo heeft de Heer ook zijn onderrichtingen voor een ieder van ons. Y hay una gran lucha, porque ¿cómo es posible que aquello que antes me gustaba ya no me gusta? En er is ook een grote strijd die in ons plaatsvindt. Hoe kan ik van de een op de andere dag datgene wat ik eigenlijk Yo he visto esta wat experiencia. ik wil, dat ik dat niet meer wil. Yo he visto esta experiencia, que hay personas que han sido transformadas. En toch zijn er ook hier in de gemeente mensen die veranderd zijn. El año pasado yo recuerdo de venir aquí a escuchar experiencias de personas que empezaban a escuchar la palabra de Dios. Vorig jaar heb ik ook mensen gehoord die ook een strijd hadden en waaraan de Heer werkte. Me decía hace unos días un amigo, Op een dag zei een keer een vriend tegen me: mi vida ha cambiado completamente en un año. in 1 jaar tijd is mijn leven totaal veranderd. Mi manera de vivir, mi manera de trabajar, mi Hoe ik manera leef, de... hoe ik naar het werk ga of werk. El Señor transformó ese corazón. De Heer heeft dat hart veranderd. Así el Señor puede hacer un milagro en cada uno de En nosotros. zo kan de Heer dus een wonder verrichten in een ieder van ons. El Señor quiere nuestro corazón tal como somos. De Heer wil ons hart zoals we zijn. La palabra de Dios nos habla en Juan 12:3. In 1 Johannes... ¿Cuál? Juan capítulo 12, versículo 3. 11:3. Johannes 12 vers 3. Dus niet 1 Johannes, maar de evangelie. Boek Johannes 12 vers 3. Ja. Maria dan genomen hebbende een pond zalf van onvervalste zeer kostelijke nardus, heeft de voeten van Jezus gezalfd en met haar haren zijn voeten afgedroogd en het huis werd vervuld van de reuk van de zalf. María dio todo lo que tenía al Señor. Maria gaf alles wat ze had aan de Heer. Y ese es el sacrificio que el Señor aceptó. En dat is een offer wat de Heer aanvaarde. Cuando María fue a Jesucristo, Dios no le preguntó cómo iba vestida. De Heer vroeg niet aan Maria van, joh, hoe ga je nou gekleed? No le preguntó qué vida has llevado anteriormente. En welk leven heb je nou allemaal geleid hiervoor? No le preguntó cuántas obras buenas has hecho en tu vida. Wat voor goede werk heb je nou in je leven gedaan? Se cumplió lo que dice la palabra en Levíticos, capítulo 1, versículo 4, Zij y será aceptada. Zij deed het offerwerk wat gezegd wordt in Leviticus. En dat offer wat zij bracht werd aanvaard. ¿Será tu ofrenda y la mía aceptada hoy? En de vraag is, wordt uw of mijn offergave die wij geven, wordt het ook vandaag, nu, wordt dat aanvaard voor de Heer? ¿Será que tú y yo estamos aquí por casualidad? Zijn we hier per toeval? No hay muchos sitios donde podemos estar hoy, Zijn er niet heel veel plekken vandaag waar we kunnen zijn? pero decidiste venir aquí. Maar we hebben ervoor besloten Tu ofrenda será aceptada. om hier te zijn. En uw offer... ¿Será que Dios se olvida de ese detalle que has tenido con Él de venir a este lugar? ¿Será que Dios se va a olvidar de ese detalle de venir a este lugar? Denkt u dat de Heer het vergeet? Dit kleine detail dat we hier op deze dag hier aanwezig wilden zijn? Para Dios no es igual que tú hayas venido. No le da igual. Het is niet zo dat God onverschillig is dat u hier wel of niet bent. Para Él es muy importante. Voor hem is het zeer belangrijk. Y Él quiere que tú y yo estemos en el cielo. En hij wil dat u en ik, dat we uiteindelijk in de hemel zullen zijn. La salvación es para cada uno de nosotros. En dat de verlossing voor een ieder van ons is. Hoy Dios quiere limpiar tu pecado y mi pecado. De Heer wil vandaag uw en mijn zonde reinigen. Yo sé que aquí hay personas con
cargas pesadas en el corazón. Er zijn mensen die een heel beladen hart hebben. Tal vez no importa si han sido miembros o no lo son de la iglesia. En het maakt niet uit of je in dat geval wel of geen lid bent. Han estado van de cargando gemeente. una carga muy pesada durante muchos años. We kunnen allemaal, zoals we hier zitten, een heel zwaar beladen hart hebben. Han tenido esa lucha del lobo y el cordero. En dat we die strijd hebben in ons hart van dat schaap. en Yo het quiero lam. llevar una vida santa, pero hay algo que me lo impide. Mi Ik wil een naturaleza heilig leven me lo leiden, impide. maar mijn eigen aard die weerstaat dat. Pero la promesa es que Dios te va a aceptar hoy. Maar de belofte is dat de Heer ons vandaag, nu zoals we hier zijn, wil accepteren. ¿No estamos wil aanvaarden. cansados de esta situación? Zijn we niet moe van de situatie waarin we ons bevinden? No es fácil luchar contra nuestra propia naturaleza. Is het niet heel moeilijk om tegen onze eigen natuur te vechten, te Ver strijden? cómo el pecado nos separa de la iglesia, de la familia, En dat de zonde maar niet ophoudt in ons eigen leven, bij ons gezin. de nuestros pecados, de nuestros amigos. En ook bij onze vrienden. Poco a poco los vicios van tomando lugar en nuestra vida Heel langzaamaan neemt dat gewoon grip op ons leven. y sentimos vergüenza. En daarna voelen we een schaamte. ¿Cómo es posible que yo hace unos años estaba en la iglesia y ahora estoy aquí incluso fumando, bebiendo? Me da vergüenza delante de mis hermanos. Wat voor een schaamte zal het hebben dat je op de ene moment hier in de kerk bent. En dat je op een ander moment aan het roken bent of aan het drinken bent. Wat voor een schaamte zou je dan niet hebben als je een broeder of zuster tegenkomt? Esto es lo que hace el pecado. Dat is dus wat de zonde... Nos separa de lo más querido. Het doet ons afscheiden van de geliefde onder ons. Rompe la comunión entre la familia. Hij breekt ook de banden in het gezin. In de Ese es el familie. trabajo de Satanás. En dat is het werk wat Satan doet. Pero el Señor dice que hoy puede aceptarnos. Maar de Heere kan ons, zoals we nu hier zijn, kan hij ons aanvaarden. Dios quiere hacer una liberación de todas esas cosas que te atan hoy. De Heere wil dat we bevrijd zijn van al deze dingen. Él quiere romper las cadenas que te están atando a esa vida pasada. Hij wil die ketenen wil hij verbreken met het verleden. Y eso es lo que pasa en el altar. En dat gebeurt dus op het brandofferaltaar. Y es por eso que hoy encontramos iglesias llenas de personas, Daarom is het zo dat wij nu vol zitten met personen. pero que in no deze han tenido gemeente. una experiencia con Cristo. Maar het is belangrijk dat wij een ervaring hebben gemaakt met Christus. Ayer hablamos de la puerta. Gisteren hebben we het gehad over de poort. Of de Las deur. personas llegan y se bautizan rápidamente, De mensen komen binnen, worden snel gedoopt. pero no han tenido ese encuentro con la cruz. Maar ze hebben niet de ontmoeting gehad met het kruis. No han tenido esa transformación. Ze hebben geen ware bekering gehad. Y entran a la iglesia y dicen, oh, ahora tengo que hacer esto, tengo que hacer En lo dan otro. komen ze de gemeente binnen en zeggen ze, oei, maar nu moet ik dit doen en nu moet ik dat doen. Esto En es zus una en carga zo. muy pesada. Dat is toch wel erg zwaar. Y se cansan las personas y dicen, mejor me voy a otro lado. En dan zeggen ze, nou, misschien kan ik toch maar beter de andere kant op gaan. Por eso Jesús nos promete en la cruz tomar esa carga y llevarla por nosotros. En daarom heeft de Heer ook beloofd dat hij, als we bij dat kruis komen, bij dat altaar, dat hij ons die last van ons afneemt. Si nosotros nos ponemos hoy al pie de la cruz, el Señor va a aceptar. Als wij nu bij de Ese voet van het sacrificio. kruis komen, dan zal de Heer dat ook aanvaarden. Yo quería aprovechar la oportunidad, no lo suelo hacer, Kom op. no suelo hacerlo, quería aprovechar una oportunidad Ik wil graag van de gelegenheid gebruik maken para hacer una oración especial por aquellas personas que se sientan cargadas por el pecado. om een bijzonder gebed te verrichten voor degenen die hier aanwezig zijn en die een bepaald zwaar gevoel in hun hart hebben, vanwege de zonde die op hen drukt. Aquellas personas que el Señor las trajo aquí con un propósito. Want de mensen die dat hebben, die zijn hier ook binnen deze gemeente gebracht met een bepaald doel. Que saben lo que es bueno, pero que no lo pueden hacer. Ze weten wat goed is, maar ze kunnen het eigenlijk niet in de praktijk brengen. Queremos hacer una oración especial de liberación por estas personas. En laten we toch ook bidden om een bevrijding voor deze specifieke personen. Queremos decirle, Señor, somos malos, En dat we toch mogen beseffen dat we in feite allemaal slecht zijn. pero tú nos das la promesa. Maar dat de Heer ons ook een belofte gegeven heeft. Si confesamos nuestros pecados, Dat staat in 1 Johannes 1 vers 9. Als wij onze zonde belijden, Él es fiel hij is y justo waarachtig en getrouw para perdonarnos y om ons de limpiarnos de zonde te nuestros vergeven pecados. en ons te reinigen van al onze ongerechtigheden. La promesa es que Él te va a aceptar. De belofte is dat hij ons zal aanvaarden. ¿Existe alguien aquí que queramos que oremos por Él? Is er iemand hier aanwezig die wil dat we voor hem of haar bidden?
¿Quiere alguien levantar la mano como nuestro amigo? Wil diegene dan ook zijn of haar hand ¿Quiere oprichten, alguien zoals sommigen ser ook libre doen? de esta carga que le está trayendo dolor en su corazón? Iemand die pijn in zijn hart heeft. Tenemos manos levantadas, el Señor está Zijn trabajando. wat handen hier de lucht in gegaan. Yo te voy a pedir una cosa. Ik wil iets vragen aan u. Olvídate de lo que está alrededor, no tengas vergüenza. Wees niet beschaamd voor de mensen die om u heen zijn. Fija tus ojos en Cristo, Richt uw oog op Christus. porque la sangre de Cristo tiene poder. Want in het bloed van Christus schuilt kracht. Jesús te está llamando para hacer una transformación directa. De Heere wil een directe transformatie, een totale verandering doen plaatsvinden. Que el Señor bendiga a aquellas personas que han levantado la mano. En dat degenen die nu hun handen ook hebben Quiero ver más opgericht. manos para el Señor. Quiero ver esa entrega al Señor, esa entrega en el Ik wil altar. dat diegenen die zijn handen hebben opgestoken, dat ze zich geheel en al overgeven aan Christus. Vamos a pedir a los hermanos que levantaron la mano que se pongan en pie, por favor. En Vamos a wil hacer una degenen die hun oración handen hebben personal. opgestoken toch ook opstaan, Por esas personas. alstublieft. Y vamos a pedir también a los ancianos que vengan al frente y que vamos En a ik wil orar ook por de ellos. ouderlingen wil ik naar voren roepen. Así también vamos a pedir a las personas que están en pie que por favor pasen enfrente y vamos a hacer una oración. Degenen die zijn opgestaan ook naar voren komen en dat we met ons allen een gebed doen. Todavía hay tiempo para aquellas personas que quieran Er is nog steeds pasar tijd om naar voren te komen y que podamos orar por ellas. en dat we ook voor hem of haar Porque sabemos que hay bidden. cadenas que están atándolos a los vicios que no pueden, que nos están separando de Dios. Hay cosas que nos están separando hoy de Dios. Er zijn dingen die ons nu kunnen scheiden van God. Y el Señor quiere librarte de esos vicios. En de Heer wil dat wij van die slechte dingen, dat we El daarvan Señor no te bevrijd zijn. dice tal vez. Dios no dice tal vez. De Heer zegt niet misschien. El Señor dice perdonaré tus Hij pecados. zegt, ik zal uw zonde vergeven. Aceptaré tu sacrificio. Ik zal uw offer zal ik aanvaarden. Somos malos. We zijn allemaal slecht. No tenemos nada que presentarle al Señor. We hebben in feite niets wat wij de Heer kunnen geven. Pero solamente el Señor acepta un corazón contrito. Maar de Heer wil wel een berouwvol hart. Vengamos al Señor tal como somos. En laten we tot de Heer komen zoals we zijn. Hacemos una oración especial por estos hermanos. Laten we een bijzonder gebed voor deze broers en zusters doen. Nosotros nos vamos a arrodillar y la congregación se pone en pie. Degenen die in de zaal zitten, verzoek ik om op te staan.